warm. Johannes 3 vers 5 tot 7 zegt ons Heer vanmorgen, voorwaar ik zeg u, zo iemand niet geboren wordt uit water en geest, hij kan het koninkrijk Gods niet ingaan. Gij die dan moet wederom geboren worden. Wie door eigen werken de hemel probeert te bereiken, door stipt de wet te houden, probeert een onmogelijkheid. Dat is zo lang. Wie door eigen werken de hemel probeert te bereiken, door stipt de wet te houden, probeert een onmogelijkheid. We hadden dat gisteren over geleerd. En genade. Dat moet eens prachtig worden. Dat is zo prachtig. Er is geen redding in het wettische godsdienst gedaan. Er is nog het leven, er is geen verandering of verbetering van het oude leven. Maar een verandering van natuur. Dat is dit is zo echt goed van de staan. Het eigen ik en de zonde moeten afsterven en het totaal nieuw leven moet gekregen worden. Deze verandering kan alleen tot stand gebracht worden door het werk van de Heilige Geest. Niets anders. Wat kan de Heilige? Als de Heilige Geest niet in dag komt, als het werk van de Heilige Geest, hoe is het dan met ons gesteld? Zien we nergens. Iemand die werkelijk niet precies vertellen, iemand kan werkelijk niet precies vertellen wanneer of waar hij tot bekering is gekomen en alle omstandigheden in dat proces nagaan, maar dat wil niet zeggen dat hij niet bekeerd is. Dat is ongeveer God van ons. Hoe kunt Jezus van ons houden? Jezus houdt van iedereen, maar Jezus houdt niet van onze zondige dagen. Nee, toch mensen? Christus werkt steeds aan het hart door een kracht die even onzichtbaar is als de wind. Geleidelijk, werkelijk, onopgemerkt door de mens, worden indrukken gemaakt die erop gericht zijn de ziel naar Christus te trekken. Plotseling, als de geest een meer direct beroep op de ziel doet, geeft deze zich vol blijdschap over aan Jezus. Ik wil even wachten, want jullie babbelen nog daar. Ik wil ieders aandacht. Zuster, ga je buiten zetten. Velen noemen dit een plotselinge bekering, maar het is in feite het resultaat van een langdurig uitnodigen van Gods geest. Een geduldig en lang proces, inderdaad. God werkt op zijn tijd. Ja toch, het is niet te vroeg, het is niet te laat. God werkt op zijn tijd. Maar dit was de tijd dat God moest ingrijpen naar de persoon. Hoewel de wind onzichtbaar is, kan men de uitwerking zien en voelen. Zo openbaart het werk van de geest zich in de ziel door iedere daad van de mens die de reddende kracht en van de dood heeft. Als Gods geest bezit van het hart neemt, verandert hij zijn leven. Kan niet anders. Het moet. Ja toch, beste mensen? Ja. Als God bezit, als Gods geest bezit van het hart neemt, verandert hij het leven. Zondige gedachten worden weggedaan, verkeerde daden nagelaten, liefde, nederigheid en vrede komen in plaats van boosheid, jaloezie en twist. Vreugde komt in de plaats van droefheid en het gelaat weerspiegelt het licht van de liefde. Niemand ziet de hand in de glas van de liefde. Wanneer de bevrijding heeft plaatsgevonden, de voelen die je leven is te wensen. Is het niet zo? Amen. Is het toch, mensen? Ja. We voelen die bevrijding. Zo groot in de Heer.
Zo. Er is een vrijwilliger die wil zingen. Ik hoor hem. Zing je des mannen. Zing je de brada. Zing je. Ja, was het mooi. Was daarom. Ik wil ook bedanken voor de mooie, gezellige tijd in Coroni. Zuster en ik, we waren zo jong dat wij op een scheepsbed bovenaan moesten slapen. En je moest ons zien klimmen, zonder een trap, maar ook klimmen. Ja, ik heb gehoord hoe het is geweest. Jammer genoeg, ik kon er niet bij zijn. Maar ik heb gehoord hoe het gegaan is en men heeft genoten. Ik heb ook genoten, want ik heb een bakje gehad met wat lekkers van Coroni. En dat vond ik geweldig. Dankjewel allemaal. Dankjewel leidsters. Onze leidsters waren prima. Alleen wel één beslaan. Ik zou geen naam noemen. Ja, dan hebt u iets gedaan voor de nakkie zegt de ene zuster. Ja, makkelijk gepraat. Hallo. Sorry, dat was gewoon. Nu gaan we ietsje verder.